anders in met zijn nog niks, hè. Laat ik zeggen, ik ben niet in de hoes. Ik ga je ook niet... Niet of ik gelijk kom, ik ga muziek. Nee, er zijn volgens mij repetities hier bezig. Repetities van het einde van het jaar. Ik kan er binnen. Zijn hier repetities bezig? Hallo? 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 Geen Paul Leeuwie? Ja, boven. Boven? Oh, dat is hier een andere band. Ik denk nou niet meer naar binnen straal. Ja. Ja, dat klopt. Dat is goed. Ik moest natuurlijk wel vragen of ze me hangen. Collega's op de doelzijde hier. Yes! Doorrennen, doorrennen. Ik loop hier achter langs de trap. Ik trap ook wel het. En even kijken, waar zijn de heren? Waar zijn de heren? Hoppa! Hey! Nou, ik ben gewoon iemand dat ik zelf tref, die heren. Volle bak, hè. Ziek, hè. Te gek. Prachtig. Het X-ticket! Oh, Geweldig. Kijk. Fantastisch. Jo, zie je. Oh, mooi bret. Ja. Hangen we in de moer. Zeker zo. Oh, shit. Ja.